Tuindersvereniging Dentgenbach. Goedemorgen. Alles goed? Mot maar, hè? Oh, het moet maar. Nou, wat kan er bij dit weer niet goed zien? Wat joh? Wat kan er bij dit weer niet goed zien? Ja. Je moet wel gebruik maken hoor, in de tuin. In het voorjaar hoor. Wacht, doe me even de huisgenoes. Bas, Cor, goedemorgen Cor. goedemorgen. Is dit allemaal van dich? Ja, dit klein stukje landgoed hé hoor. Het is net als u Hans Groos, maar groot genoeg om dus aan te werken hoor. Het is dienlandgoed. Dat is voorlopig gehuurd dus van de tuinvereniging hoor. Ja. Had je meegekregen dat we hier al een keer geweest zijn? Daar zijn we eens een keer heen geweest, maar dat is al een tijdje geleden. Dat volgens is al een tijdje geleden en toen waren we met onze Italiaanse vriend, die zit hier ook nog. Die is helaas gestorven dan. Nee. Jazeker. Dat is, ik dacht dat hij meer, of dat nu deze winter of juist al vorige winter al gestorven is. Dus ja. Ja, hij zit natuurlijk veel, ja, ik mocht natuurlijk niet zeggen wie oud ik ben, maar hij zit natuurlijk veel ouder natuurlijk. Hè. Dus dat kunt hij wel regelmatig vuur. Want ook deze winter zijn er wel een stuk of 2 gestorven die wat er dan heen gewerkt hadden. Dus, ja. Maar Ja, dus dat, ja, levensloop, hè, dat heet eenmaal zo. Hè. Maar in mijn beleving waren dit toch nog niet zo heel oud. Ja, of wel? dat wordt toch wel oud, Ja? de Italianen. Goh. Ja, dat is jammer, want hij houdt altijd, wat hij houdt, specialiteit, hij houdt. En in Italië gewoon op vakantie en zo, dan noemt hij de soort van de tomaten met eigenlijk. Ja. Hè. En die houdt dus inderdaad van die type tomaten, dat moeten van die hoekelen worden. Ja. Dus ja. Wow, dat is eerder voor consumptie, goed zo voor de soep gebruiken eigenlijk, met vuur. Gewoon, dat was eigenlijk niet goed voor mij, het was gewoon interessant om te zien dat zo'n grote tomaat überhaupt bestond. We hebben toen ook nog wat van hem meegekregen. Was dit Ja, van kan die? je nog, ja, zeker. Moet dat niet koolraberschuur? Dat zou goed kunnen, ik weet niet. Wel lekker. Ja, dat was zeker lekker. Nee, ja, goed, maar dat zijn toch wel, laten we zeggen, dat worden toch wel die oud-tuinders die ook vanuit de historie heel veel principes eigenlijk houden eigenlijk. Ja, hè. ja. Goh. Ja. We hebben het toen inderdaad over van alles en nog wat gehad zien. Zijn herkomst. Ja, precies. Ik meen dat hij toen via Duitsland heen naartoe gekomen is. En dat was ook een gepassioneerd hobbykok worden. Hè? Ja, zeker dat, tuurlijk. Ja, dat koos alles eigenlijk. Hè. Dat waren ja, echt een bekend figuur eigenlijk. Hè. Dus ja, Ja. maar helaas, hè. Ja. Je hoort er ook alweer. Ja, we hebben het nog wel. Zes, de volgende begint, dus ja, dat is... Maakt niet uit. Cor, hoe lang ben je nou? Nou, u zit nu ongeveer 10 jaar. Hè. Ik ga eerst aan de dijkant gezet achter de tuin. Maar wie daar buiten erin gekomen is, dan hadden we door een stuk tuin moeten afgeven, althans de vereniging. Hè. Uh-huh. En dan hadden we dus door een stuk aan die kant erbij krijgen eigenlijk. Oké. En dat huisje door met de garage, is dat ook van die? Ja, dat is niks van mij. Hè. Alleen maar het Of stukje. dan kan ze je alleen maar horen? Dat kunnen we morgen gebruiken. Hè. Dat is dus gewoon de loods. Daarachter worden dan de pleintjes gekweekt werden voor tuiners die dat doen. Die aan het kinderen kunnen op de tafel kunnen zich de spullen eigenlijk klaarmaken voor de kweek. Ja, en daar stuurt de machinerie en een klein tractortje en zoiets wat ze broeken voor in de tuin te werken eigenlijk, hè, voor het onderhoud gewoon. En wie lang zit, 10 jaar zei ze, en wie lang zit ze dan nu hier? Hij zit er ongeveer, denk ik, een jaar of 6 zit ik in de kant, dus ja. En wat ben je aan het voorbereiden? Wat Ja, ga je dit jaar verbouwen? Wat gewoon ik verbouwen, ik gewoon dus eerst zorgen dat ik dit stuk, dat best nu klaar maken voor er mes op te leggen, dus ja. Hij komt met de appeltjes door, dus ja. Die moet voor dus om de 4 jaar, moet voor die dus Roleren? moet voor die roleren, dus ja. En ja, dan heb ik gewoon in principe in 4 stukjes verdeeld. Hey. En dan gaat elke keer, dus volgend jaar komen ze rijden door en dan zo gaat dat tussen rond eigenlijk. Ja. Daar ben ik eerst aan toe en dan moet ik zorgen dat de aanbijtjes, ik heb meer lucht hebben dat ik die geplaatst kan krijgen doordat die het beter kunnen groeien en de kinderen ook. Ik heb meststoffen eigenlijk dat die ook het beter nieuwe voeding nu de hand voor de vruchten te maken eigenlijk hè. Door. En voor de rest ja,
zitten allemaal verschillende lui natuurlijk, hè, met allemaal verschillende ideeën wat ze zetten. Ja, Ik zet eigenlijk alleen maar toch, ik ben natuurlijk alleen maar met de vrouw mee, dus ik kijk als het hoe zo, dus zoveel hand van niet nodig. Vroeger houden we de diepvries dus daarboven Ja. daarboven vol. Maar de dat- koelkast die in een paar dagen wel Ja, gans leeg precies. is. Ja, ik maar herken dat dat. doen we dus nu niet meer eigenlijk. Je doet eigenlijk nu die spullen zetten die we eigenlijk fris kunnen gebruiken. En de rest mogen we dan, wanneer het dan niet in het seizoen is, dan kunnen we ze in de vermaken niet meer zoveel in. Dus ja. Het enige wat ik nog veel op in maak is de tomaten. Daar zet ik ongeveer een 20 stuks in dat kistje door, wat er staat. Ja? En dat zijn dan geen Italiaanse, maar gewoon die wat hij getrokken zijn. En daar kan ik dus eigenlijk de sap van trekken. Ja. En die kan het ook makkelijk inmaken in put. Die hoef ik dus niet in de diepvries te doen. En wanneer ik dat dan gedaan had, dan had ik Italiaanse winter, laten we zeggen, de sap voor de groentesoep te maken. Dus ja. Dus dat is wat ik eigenlijk doe. En voor de rest, ja, trek het slaat en die normale dingen allemaal. Dus geen van die extreme dingen. Nee. Nee, alles wat ik trek kan gebruiken, blomkool en spitskool en dit soort zaken. Dus ja. Dus. En voor de rest heb je nog een klein vreesje, dat is vroeger. Dat staat ik heb wat even kijken wat er wil, dus ja, in de lood staat, dus ja. Dat is wat dan, in vreesje, want dat is vroeger van die, wat ze eigenlijk, ja, laat ik zeggen, wat al ieder wie mij geen tuinierde, die houden zo'n klein vreesje in voor wind lui, wat je gaat ouder zijn. Dat we dat tuin dan kunnen vrezen dat ze het niet gans met de schub hoeven om te doen of zo. Ja. En er is op een gegeven moment, die zijn dan ook gestorven, die twee mensen die dat eigenlijk doen, dus ja. Maar dat vreesje dat wordt kapot en dat heb ik toen om elkaar gehaald en het werd lopend gemaakt. En dat doe ik dus nu ook, met jullie dus behoefte eraan, doe ik dus dat vreesje. Mag erbij? Daar kunt er op het tuin, man. Daar kunt Zeker. er kunt er chef van het Jans secretaris, gebeuren, hè, dus ja. Secretaris. Wie heet het, er klinken Italianen ogen weg. Meloni. De Meloni, wie lang is dat nu al dood? Met corona is ze gestorven. Oh, Zo 2021. lang is dat geleden. Dat 2021. ja, ik dacht dat het even 2 jaar was. Maar is dat dan al zo lang geleden dat we met hem gepraat Oh nee, hebben? maar dat is in 2019 geweest volgens mij dan of niet? Echt hoor? Ja. Met de Michele. Met de Michele had je toen gesproken. Ja, en- Houdt je een schub in de grond gezet samen. Ja. Ja, daar ben ik niet heen geweest. Ja, ze hebben met mij contact gehad, maar ja. Wat dacht je? Kom eens even kijken. Nee, ik heb 2 tuinen, dus ik moet even vlakbij. Dus ja. Hallo trouwens. Was ik de vorige keer er ook bij toen we hier waren? Toen zien we ook nog even in het ja, wie noemt je het? De schuilhuizen. Schuilhuizen. Ik moet nog werken, hè. Ik moet geen reclame maken. Ja, halt alsjeblieft, haal de hand maar door. Maar dit is secretaris? Ja. Ik zit eigenlijk al, toen ik 15 was, werd dat nog opening van het tuin heb ik nog metgemaakt. 45 jaar geleden. Mijn vader was eigenlijk Italiaan en dat was een graver natuurlijk. Hè. Het is, en zodoende... In verband met de mine of zo? Ja, dat was gewoon een landarbeider en ik kon een volkstuin krijgen hier. En hij was er als eerste erbij en zodoende heb ik het vak van hem overgenomen dan. wat Hè. chic. Ja. Dus ik doe dat nou eigenlijk al 40 jaar, tuinieren. Boah, Maar jij doet het waarschijnlijk langer, of niet? Nee. Ik kan ook plaat moelen. Ja. ja, zeker. Ik kan plaat moelen. Ja, zeker. Voor mij ben ik gewoon eens het moelen. Nee, maar ik ben dus, ja, ik ben niet zo lang heen nog eigenlijk. Hè. Ja. Ik ga nog juist die twee, weet je wel, wat de voorzitter en de secretaris. Ja, Alois, De die was Alois. geridderd, die zijn toen nog geridderd geworden. Die oude, maar die is dus ook gestorven met corona, de oude voorzitter. Ja. Ja, moeten ze ziek en de mensen wordt het afgelopen. Dan kent ze nog zo gezond leven met die volkstuintje, maar als Ja, ze maar gaat hoor. kump, Uiteindelijk kun je eind Maar ja, dragen. toen was ze 84 jaar, dus dan ben ze wat vatbaar. Of, ja. Je liep al slecht en zo. Ik ben pas 61, maar toen was alweer geen ouder, kameraad. Ik werd de 80 dit jaar. Ja, dat. Het houdt je wel fit, zo'n Ja, volkstuin, maar ja. volgens mij is Cor sowieso al van het vet zien. Oh Want ja, ik zie, oh, ik ja, zie dan had je een luxe, hè? Nou ja, een marathonloper. Ja, ik doe dus eigenlijk heel veel ja. sporten nog, ja. Nog steeds. Ja, ik ben met mijn 50ste begonnen, dus eigenlijk met lopen, met hardlopen. Met het project van de Hartstichting.
wonen Jean Jansen, dat waren dus eigenlijk een fysiologische dokter. Dus daar had dus toen proberen oude lui aan het lopen te krijgen, gewoon een 50 jaar zagen we zo. Dan zijn we beginnen te lopen en daarna ben ik lid geworden bij Achillestop. Wenn ze eenmaal dat virus haast van lopen, ja, en inmiddels, ik ben dan nu, dat werd dan 80. Oh. Ik loop dus nu al, ik heb 10 marathons gelopen. En ik heb de 4-daagse in Nijmegen loop ik nog elk jaar. En ik hoop hem ook dit jaar nog te lopen. We hadden nu de 30 kilometer. Vroeger waren het de 50 kilometers. Maar ja, dat moet ik me dus niet meer zelf aan doen eigenlijk. Hè. Dat doe ik ook niet. En ja, voor de rest doe ik geen veel sport. Ik loop 4 keer de week ren ik. Nog ongeveer tussen de 30 en 40 kilometer de week. Dus, Al banaan. Dat werd zeker zoals we hebben daar een tuin, dat is al 91 daar, dat is daar met ei. Dat was beslist. ja, dat was Zo ook is het.